Het wie van de morgen maar wie het waren. Van de middag eerst ik nog wel, maar sta er gewoon zo'n de opklarings komen. En de komende dagen, ja, de winter stiert er rond te komen, maar joen en vannacht nog net. Joen en vannacht bewolking, opklarings, meestentijds droeg, kans op dampwaar of mist, een waarschuwing voor het verkeer. En misschien hier en daar een licht buik of het licht ruim, maar ik denk dat het meestentijds of hier een dal droeg blijft. Temperaturen 305 graden, wind west-noordwest, in het kustgebied vrij krachtig, krijg jou rond 5. En dan morgen. Bewolking vanuit het noordoosten maar het ruimwetter op de grens met de koudere lucht. En letter in de midden wordt het droeg. En we hebben Oedai nog altijd een hege temperaturen, 6 en 8 graden. De wind eerst nog west-noordwest, maar die gaat letter om naar het noordoosten. En dan komt ook die koudere lucht. De wind is matig en vrij krachtig. In de joentijd in de nacht klaart het even wat op. Min 1, min 2 graden. Kans op gladens, maar letter in de nacht ik wel wat lichte sneeuw. Wel, we zeggen fruit. Vrijdag wordt al een winterdag. Nou ja, temperatuur hoe daar nog boven 0, 3 of 4 graden. In de nacht min 3 of min 4. En we hebben op vrijdag kans op wat lichte sneeuw en letter de opklarings. Sneeuw in de winterdag maar 1 graad boven 0, in de nacht min 5. Of op plekken al min 6. En de sneeuw volgt nog eens een keer met 0 graden nu dag. En min 5 of min 6 in de nacht. Maar ik kans op een sneeuwbuiken. En dan op rijdens, nou misschien op Ties, op een enkele ijsbaan. En de winter liep het net op te wijzen, maar krijgt wel een dipje takken mikken. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.